Bent u tevreden over de binnenstad? Ja, zeker. Ik ben zeker tevreden hier. En altijd gezellig. En hoe tevreden is tevreden? Schaal van 1 tot 10 zou ik wel met een 9 hier naartoe gaan, ja. Okay. Zeker. Nou, ik vind een hele verbetering nu met de haven erbij. Prachtig mooi. En de 3 kunstwerken van ja, Anne Wenzel. Ja, echt super. Welk cijfer zou u de binnenstad geven? Nu? Dan neem ik het meer dat er heel veel leegstand is. Dan noem ik, een 7. Ja, nu wel. Nu na de verbouwing wel. Dat was een tijd geleden anders? Ja, een tijdje geleden vond ik het een saaie binnenstad, maar nu komt er net iets meer leven in. Maar nu vooral de terrasjes zijn verder uitgebreid door de hele coronasituatie. Ja. En dat vind ik wel mooi. Ja. En er zijn vooral in de straten achter heel veel winkels gesloten. Die zijn failliet gegaan. Ja. En dan moeten ze gewoon zo snel mogelijk andere winkels inzetten. Dan is het iets gezelliger, komen er iets meer mensen in de stad. Nou, ik vind het hartstikke leuk. Hij iets minder, denk ik. Maar ik ben hier geboren en ze zijn er altijd heel druk mee. Dus ik geef het wel een 7,5. Oh, okay. Mooi. Ja. En welk cijfer zou u de binnenstad geven? Op dit moment een 8. Een 8. En dat is een heel hoog cijfer. Het gemiddelde ligt op dit moment op 7. Oké. Okay. Ja, op zich ben ik redelijk tevreden. Je voorste stuk is mooi aangekleed. Hoe verder je achter je de stad in komt, hoe minder het wordt. Wat ontbreekt er volgens u? Ik denk speciale zaken, kleinere speciaalzaken. Ja. Er moet een nieuwe centrummanager komen om de binnenstad van Almelo nog meer op de kaart te zetten. Ja? Zou u een goede centrummanager zijn, denkt u? Ikke? Nee, ik moet nog eerst mijn hbo-studie zo doen, dus nee, dat zou niet verstandig zijn. Ik denk meer centralisering van terrasjes en zo. We hebben al wel een paar leuke pleintjes, maar dat brengt wel wat meer leverigheid met zich mee. Is uitbreiding van terrasjes de enige oplossing volgens u? Ja, we hebben natuurlijk wel een beetje leegstand her en der. Dus daar wat actiever naar kijken, wat daarin gezet kan worden. Ja. En ook wat ander soort winkeltjes misschien. Goed kijken dat het voor iedereen toegankelijk is. En wat houdt dat concreet in volgens u? Mensen met een scootmobiel, mensen die slecht kunnen lopen. Dat die allemaal goed toegankelijk zijn, goed in de winkels kunnen komen. En niet dat overal stoepjes zijn. Dat vind ik heel voornaam. Zou u zelf een goede centrummanager kunnen zijn? Nee. Want? Daar ben ik niet geschikt voor. Nee. Nee. Wat zou die manager moeten doen? Zou in ieder geval heel erg betastend moeten zijn. En heel goed met mensen om kunnen gaan. Ja. En echt de verschillende groepen kunnen verbinden. Die moet kunnen, moet weten wat er onder de mensen speelt en onder de Almeloze bevolking. En dat ze daarop aanspelen van welke winkels er komen. Ja. Zou u een goede manager zijn? Nee. Waarom niet? Nee, daar heb ik geen verstand van. Dus daar heb ik ook niet de kanalen voor om dat aan te boren. Nee, daar ben ik niet geschikt voor. Denkt u dat jong en oud tevreden kunnen zijn over eventuele nieuwe plannen? Ja, denk ik wel. Ja. Ja. Het is altijd ideeën om iets te besproken kunnen worden, ja, zeker. Okay.